ik heb ooit traangootvullers laten doen. Mooi hè? Ik hou van deze trap. Kan je ook als man weer meelullen, als vrouw het erover hebben? Wij gaan vanavond naar een event. Zeg dat hij van de Sarah is, dat kunnen ze hem niet vinden. Deze jurk komt van de New Yorker. En deze spullen komen van de Bershka. Deze leuke pakjes. I like it. A lot. En het loopt super lekker. I have these instappers. Van Nubik, had ik destijds bij Zalando. Broekje van Pure White, lekker netjes, gewoon normaal strak. Polootje van de Couples X Sport. Wij zijn dus uitgenodigd voor een event. En het event gaat over cosmetische ingrepen, mensen. Cosmetische ingrepen, ik heb ooit traangootvullers laten doen. Die zijn nu alweer uitgewerkt hoor, maar dat heb ik ooit laten doen. En ik vond het echt... Hallo! What's up mensen en welkom bij een nieuwe vlog. Ik ben benieuwd naar het event, wat er allemaal besproken wordt, maar meneer moet nu even gaan tanken. Dus dat gaan we eerst doen. Het event is in Amsterdam, so... So we go to the Amsterdam, dus first we have to tank, because otherwise we can't come to Amsterdam, snap je? Precies. Let's go. Het is de bovenste, dus wij zitten niet op de tweede, maar op de vijfde. Mooi hè? Ik hou van deze trap. Ik hoor het. Nou, dit is dus waar wij naartoe gaan. Goed. Vijf of vader. Botox en fillers zijn hetzelfde. Goed geïnformeerde zaal. Geloof ik. Ja, nee, maar ik vind het bijzonder dat iedereen weet dat het niet hetzelfde is. Want inderdaad, heel veel cliënten komen nog naar mij toe. Botox kun je ook gebruiken als je van migraine af zou willen komen. Of bijvoorbeeld hevig transpireren. Wereldwijd zijn er jaarlijks miljoenen botoxbehandelingen. En in 50% van de gevallen is het voor medische doeleinden. Dus inderdaad, overmatig transpireren, migraine, zo zijn er nog 100 andere indicaties voor botox. Ben je wel eens in aanraking gekomen met cosmetische artsen en hoe ging dat dan? Was dat van, denk er even goed over na of hoe meer, hoe beter? Nee, bij mij was het echt, vanaf mijn 16e of zo was ik echt heel onzeker of mijn lachrimpels. En een keer was ik met een soort van tante van mijn leer in de kliniek. Nee, ik kan dat niet zo zien. Ik denk dat ze gewoon heel mooi is zoals ze is. En ik vind ook het fantastisch dat ze dit toen deelde. Ja. En ik vind het ook heel mooi, wat jij zelfs noemt, die journey die ze heeft doorgemaakt van toen en nu. Allemaal om het bespreekbaar te maken. Ja, dankjewel. 30, 40 jaar geleden konden alleen maar Hollywoodsterren een facelift betalen. En nu is het zo dat iedereen dat kan betalen, omdat het gewoon toegankelijker is. Ja, ja. Ik wil mijn gasten van vanavond bedanken. Malika, Paula, Solange. Jullie natuurlijk bedankt voor het meedoen. Kom ook zeker naar de volgende 20+ dilemma's. Dan gaan we weer het gesprek met elkaar aan. Ik ben Rowan Blijt en ik wens jullie nog een hele fijne avond. Dank jullie wel. Het was een hele informatieve avond. Ja, ik heb veel geleerd en Dylan ook. Veel meningen besproken. Het was echt een hele interactieve avond ook, want natuurlijk werd het publiek er ook bij betrokken. Dus nee, het was echt leuk. Het was even anders dan anders ook. Dan wat we normaal doen en zo. Dus ik vond het echt een leuke avond. Wat kan jij erover vertellen? Het is leuk om... De uitleg ook van een arts, echt een dokter. Echt die dokter, ja, die dokter was echt leuk. Die gewoon echt letterlijk vertelt hoe het
zit en wat het is en ja, dit en dat. Ja. Ja, dat is wel één van dus je denkt van ja, daar kan je wel mee. Niet dat ik iets met het onderwerp gemeen heb. Nee, maar je hebt wel een vriendin die het heeft gebruikt. Juist. Dus je hebt er automatisch wel dan weer mee te maken. Een soort van wel, maar het is wel dat je denkt van ja. Het is niet erg om er ook wat van te weten, zeg maar. Precies. Kan je ook als man weer meelullen, als vrouw het erover hebben. Zeker, zeker, ja. Nee, maar echt. Want nu kan je gewoon praten over bepaalde dingen. Want als ik van dus op straat hoor, als ik nu twee dames op straat hoor en die hebben het over met iemand anders met ja, die botox van die vrouw die langs liep. Zag je dat, die botox van die vrouw die net langs liep? En dan ga ik ze onderbreken. Nee, dames, dat waren fillers. Nederland ligt nog ver achter met dat soort dingen. Want uiteindelijk gaat iedereen dat gewoon gebruiken. Net als in Amerika en in Turkije. Want toen wij in Turkije waren, wij schrokken zelf ook van... Hé? Waarom zien die vrouwen er ook? Ja, maar echt. Omdat wij daar waren in Istanbul. Echt veel mensen. We waren in Istanbul. En mensen daar, het viel gewoon op van... Hé, die heeft wat laten doen, die heeft wat laten doen. Ja. Niet alleen qua dat, maar cosmetische gebeuren. Nou ja, haar valt er in principe ook wel een beetje onder. Haar is ook een cosmetische ingreep. Ja, er waren echt veel mensen ook daar. Ja, je zag gewoon echt veel bandjes met de naam van de dokter. Dat je dacht, oh, die heeft ook een behandeling gehad. En wij waren 5 dagen in Turkije. En elke dag hebben wij misschien 5 of 6 of 7 personen met zo'n haarband zien lopen. Dat is toch niet normaal, hè? Ja, dat is gek. Het is daar echt, echt heftig dat het gewoon door iedereen gedaan wordt. En dat Nederland nog helemaal achterloopt met cosmetische ingrepen. Ja, en nu kan iedereen het doen. En daarom zie je ook nu meer mensen, nu steeds meer en meer mensen die een behandeling hebben laten doen. En het is best wel heftig. En in andere landen is dat al gewoon normaal, dat iedereen zich heeft laten fixen op cosmetisch gebied. Maar hier in Nederland moet dat nog komen en het gaat komen. Het gaat komen. Ik ben blij dat ik... een uitnodiging heb gekregen van Paula. En nu hebben wij een beetje trek. Wij zijn nu in Oost. Daar is hij. Ja, jullie kunnen het niet zo goed zien. Want jullie zien nu alleen druppels. Maar daar is Simbad. En daar gaan we nu even wat eten. Because we didn't eat before. Ja. Yeah. Dat was het.